Goedenavond vanuit Beijing en zo opent vandaag hier dus het Holland Heineken House. Het is een beetje een Nederlandse enclave, een feesttent in een hele Chinese omgeving. Je hebt bijvoorbeeld van die Chinese liedjes. Die zul je hier vanavond niet horen. Niet in het huis van Mart en Erika. Voor mij wel. Ja. Ik wou het, maar niet. Nee. Maar er is Chinese ambiance ingehuurd. Terwijl iedereen zich voorbereidt op de grote opening, is Wai-Sun Chan uit Landgraaf nog volop aan het werk. Ze is een van de weinige medewerkers die zowel Chinees als Nederlands spreken. En dan kun je hem ook hier erin. Vanaf de eerste dag was ik meer, in de eerste dag heb ik gewoon waterkabels geïsoleerd en daarna werd ik eruit gehaald. En toen mocht ik allerlei dingen vertalen en dingen gaan kopen op de Chinese markt die zeg maar in het Chinees uitgelegd moeten worden. Dus dat was een beetje mijn taak. En daarmee sprak ze zich de blaren op de tong, letterlijk bijna, want Wai-Sun was 3 dagen lang haar stem kwijt. Nu gaat het wat beter. Ja, we waren de eerste groep die aankwam, waren we met 2 Chinezen, dus alles wat met Chinese communicatie te maken had, kwam naar ons toe. Accreditatie, hè? Ja, even Dat doen we ook nog wat u zegt, dat is zo gek. We luisteren zelfs. Bij de uitgang hebben we dan het uur U of Xijian U, zoals de Chinezen het zouden zeggen. Er is wel een ruim tekort aan mannen hier, hoe doen we dat? Gender imbalance. Ik zei in het Chinees dat wij heel blij zijn en dat we onze Chinese gastheren erg bedanken voor datgene wat ze hier hebben gedaan. En ik heb gezegd van wij zullen als vrienden van u hier goed op dit gebouw passen, maar we zijn ontzettend trots dat we dit mooie Holland Heineken Huis hebben. Erika studeerde zelf Aziatische talen en Chinees. Nou, het is een hele moeilijke taal, maar ze begrepen het, want ze reageerden. En dat is op zich wel heel goed. En terwijl de serveerster dan de naam van het huis waarmaakt, Iets om het in te luiden. Ja hoor. werkt Wai-San door. Klaar voor de grote storm. Want die gaat er zeker komen, al is het nog even wachten op een persconferentie van DSM. Waar Marleen Veldhuis wordt gepresenteerd als nieuwe DSM-atlete en we het nieuwe DSM-drankje mogen proeven. Pep2Pro heet het, maar de baas zelf houdt het in kritieke omstandigheden toch nog op een ouderwetse dorslesser. Op dit moment is het nog puur water. Ik kan ook niks tegen je zeggen, we gaan terug. En als we dan toch nog even moeten wachten, waarom geen lesje vocabulaire? Het Chinese woord bijvoorbeeld voor bier. The beer and for Chinese is the xili. Xili that means the happy for everything. So it's a very nice name. De persconferentie kan dan beginnen en Erika heeft er duidelijk lol in. En de DSM-topman mag dan zelf afsluiten in stijl, want met al die Chinese fabrieken kent hij de afscheidsgroet. Ik zou kunnen zeggen, tje, dank u wel.